Goedemorgen, Onstie. En daar komt ik wil gezegd dat het allemaal gewoon als voor ons eigen zit. Door 700 jaar dronk ze dat. Ja, dat is eigenlijk misschien is het niet uit geweest, maar dat is niet. Die heeft mij. Maar denk ik niet, wat er in is, ik maar Engels in het. Ja, die is niet goed gesproken. We weten niet van onze zin. Dus maak me, ik kan een puk boeten, maar ik hoop iets van samen is jou zitten. Ja. Lato banyak video aku mau lihat sih. Jangan kita terus ini buat